Het wien nu het weer pittige buien met tongen, maar soms flink wat wien. Ja, en uit en terug voelde wien in die buien, ik wil weer eens even voort. En die buienactiviteit die zou star gewoon wat minder worden. Maar de meeste gonger beteden wel een waai. Wat joen en vannacht. Nou, joen toch nog wel een paar buien, misschien nog maar kans op tongen, dan wordt het staren gewoon droeg. En vannacht een temperatuur. Ik denk dat we uitkomen zometeen bij de 13, 14 graden heen. Maar meer de provincie wordt die temperatuur wat leger. En de wind uit het westen en zuidwesten waai krachtig, 4 van 6. Dan morgen eerst nog een aantal buien met kans op tongen in het noorden en in het watergebied. Verder op de provincie en richting het zuiden lijkt het aardig droog te blijven en de zon komt erbij. 19 of 20 graden. De westelijke wind is krachtig, 4 van 6. Kan bij vlagen eerst wel eens even hut wezen. Dus wat een roeg karakter. Een waarschuwing voor de wetensport. Ja, in buien kon ze op wind zitten. Dan zetten we terug naar de dagen. Die volgen steeds maar het fruitjoch. En het zucht er al je wat beter uit. We komen onder een hege drukgebied te liggen. En dat betekent meer stabiliteit. Nou, beginnen we maar wagen. Nog een buikje misschien in het kust- en watergebied. Verder zijn temperatuur om en bij de 20 graden heen. Op toon is het droog waar. Ik zo'n 20, misschien 21 graden. En op vrijdag ik zo'n 21 of 22 graden. Maar die dagen, toon is in vrijdag net al te volle wien. Nou ja, de scootjeskippers met het mond van mooi krachtige wien. En we met de mond weer even in het waarsje.